Hoi en welkom bij een nieuwe F1 2021 video. Mijn naam is Roberto en vandaag neem ik jullie mee door een trackguide op Azerbeidzjan. In deze video ga ik je leren hoe je sneller kan rijden op Baku. En dat ga ik doen door uit te leggen waar je op moet letten, wanneer je moet remmen, insturen en tips en tricks om sneller te gaan op Baku. Laten we beginnen. We beginnen met mijn hotlap en deze ga ik heel uitgebreid met jullie bespreken. En tijdens het bespreken ga je ook zien dat mijn ronde ver van perfect was. Dus ik neem jullie nu mee naar de eerste bocht en daar maak je de bocht zo wijd mogelijk voor jezelf. Dus we rijden met onze rechterwielen aan de rechterkant van de curb die er zo meteen aankomt. Dus we rijden nu voor een groot gedeelte naast de baan en we remmen vanaf het 100 meter bord. Daar gaan we vol in de remmen en schakelen we terug tot de derde versnelling. Je ziet dat ik de apex mis met ongeveer een meter en dit kost veel tijd. Je wil met je linkerwiel echt naast de curb zitten, niet eroverheen, want dat maakt de auto instabiel, maar wel echt dicht ernaast. Dan gaan we zo vroeg mogelijk op het gas en proberen we bij de exit weer met de rechterwiel uit te komen aan de rechterkant van de curb. Dus eigenlijk weer naast de baan. Dit allemaal om weer zoveel mogelijk gebruik te maken van de baan en op het asfalt naast de curb. Want daar ligt veel grip en kan je zo snel mogelijk op het gas gaan. Dan voor bocht 2 kom je aan in de zevende versnelling en rem je ongeveer op 75 meter tussen het 100 meter en 50 meter bord in. Je kan ook als referentiepunt het gebied aanhouden waar de vangrail weer terugkomt naar de baan. Net iets daarna rem je. Net als in bocht 1 probeer je de apex te halen, maar rij je niet over de curb. Je probeert ook een iets latere apex te pakken, zodat je zo snel mogelijk weer op je gas kan gaan na de bocht. Want met het lange rechte stuk daarna kan je veel tijd winnen als je vroeg op je gas gaat. Hier is ook het eerste DRS-punt. Deze probeer je zo snel mogelijk aan te zetten wanneer het kan. Dan bocht 3. Deze komt na een vrij lang rechtstuk en het is dan ook lastig om je rempunt te spotten op deze snelheid. Maar we proberen ons te focussen op het 100 meter bord. Net daarvoor rem je en schakel je terug naar de derde versnelling. En net zoals bij bocht 1 zie je weer dat we grotendeels remmen naast de witte lijn. Ook bij deze apex wil je niet over de curb gaan, maar er net naast. Want als je over de curb gaat, raakt de auto uit balans en duurt het lang voordat je weer op je gas kan gaan. We shortshiften vrij vroeg naar de vierde versnelling, want dat geeft mij het meeste balans om op het gas te gaan. Ook is het belangrijk om te proberen je stuur zo snel mogelijk weer recht te zetten, want dan kan je sneller en voller op je gas. Dan komt de volgende bocht er alweer snel aan. Ook hier remmen we weer rond de 60-75 meter, vlak voor het 50 meter bord dus. En ook hier is het weer belangrijk om de apex niet over de curb te gaan, maar er weer net naast te rijden. Je wil namelijk ook hier weer zo vroeg mogelijk op je gas gaan en als je over de curb gaat, aan de binnenkant van de bocht raakt de auto weer instabiel en moet je langer wachten voordat je op je gas kan gaan. We shortshiften weer naar de vierde versnelling en dan gaan we zo snel mogelijk naar de rechterkant van de baan, want de volgende bocht naar links wil je voor jezelf zo wijd mogelijk maken. Hier zie je ook weer dat we de hele baan gebruiken door met onze rechterwielen eigenlijk naast de baan te rijden, om zo de baan zo groot mogelijk voor onszelf te maken. Dan remmen we weer iets voor het 50 meter bord die ik aan de linkerkant van de baan probeer te spotten en offeren we de bocht naar links eigenlijk iets op voor de rechterbocht die meteen volgt. Na de rechterbocht die zo komt zit namelijk weer een lang rechtstuk en daar kan je weer de meeste tijd pakken. Dus voor de linkerbocht probeer je zo kort mogelijk aan de linkerkant te blijven om jezelf daarna een slingshot te geven op het rechte stuk. Ik mis de apex bij de rechterbocht waardoor ik wat wijd kom en lang moet wachten voordat ik op mijn gas kan gaan en verlies hierdoor weer veel tijd. Dus het is belangrijk om de linkerbocht zo kort mogelijk te houden en op te offeren voor de rechterbocht om daarna weer vol op je gas te gaan en probeer dan ook wel de apex te pakken, wat ik niet doe. Probeer bij deze exit niet op de curb te komen, want dat geeft weinig tractie. Dan hebben we weer een vrij lang rechtstuk en komen aan bij het lastigste gedeelte van de baan. We beginnen bij bocht 7, waar we ook weer remmen rond de 75 meter. Baku is erg vervelend qua rempunten dat het niet gewoon bij een 50 of 100 meter bord is, maar daar hebben we gewoon mee te dealen. We schakelen terug naar de tweede versnelling en proberen deze bocht mega af te snijden zonder een warning te krijgen. Het is even lastig, maar als je het precies goed doet, dan kan je deze bocht echt gigantisch afsnijden. We shortshiften daarna weer naar de vierde versnelling en komen dan aan bij het kasteelgedeelte. Voor bocht 8 remmen we iets voor het 50 meter bord en focussen ons op de linkerkant van de vangrail. Het klinkt gek wat ik nu ga zeggen, maar je moet het gevoel hebben dat je met de linkerkant van je auto net de vangrail gaat raken met je vleugel en dan kom je eigenlijk precies goed er doorheen. Wij gaan er doorheen in de derde versnelling om daarna aan de rechterkant goed uit te komen waar eigenlijk geen vinger meer tussen je wiel en de vangrail past. Dan de volgende bocht, die volgt alweer snel en wat wij hier niet goed doen is de baan groter maken voor onszelf. Idealiter wil je nog een meter verder naar links zitten, zodat je de bocht naar rechts meer snelheid mee kan nemen door de bocht. De bocht naar rechts, volgens mij bocht 11 ondertussen, offeren we ook weer op voor de volgende bocht naar links die volgt.
Want daarna komt er weer een lang rechtstuk aan en daar wil je zo volledig mogelijk op focussen om zo vroeg mogelijk op je gas te gaan, want daar kan je weer veel tijd winnen. Dus voor de bocht naar rechts. Ik heb hier niet echt een rempunt, dit gaat vol gevoel, maar wat je wilt doen bij de bocht naar rechts is om hem weer zo kort mogelijk te houden, zodat je jezelf weer een slingshot kan geven naar de bocht naar links. Je snijdt de bocht naar links zoveel mogelijk af. Je kan hier behoorlijk afsnijden, maar let op dat je niet te veel doet, want je kan hier wel een warning krijgen als je het net te ver doet. Dit is echt op de limiet en bij de exit ga je zo vroeg mogelijk op je gas en mag je ook behoorlijk naast de baan komen zoals je ziet. Dat mag in het echt gelukkig ook en dat hebben ze ook overgenomen in de game. In F1 2020 kon je hier vrij vaak een warning voor krijgen, wat natuurlijk nergens op sloeg. Nu krijgen we weer een vrij lang rechtstuk. Er zitten wel een paar bochten in, maar deze kan je gewoon vol gas nemen, dus eigenlijk is het gewoon een rechtstuk. En dan komen we ondertussen aan bij bocht 15. Deze kan je op twee manieren nemen. Je kan vol over de curb vliegen en veel tijd pakken als je dit goed doet. Alleen als je dit niet goed doet, dan eindig je eigenlijk altijd met schade in de muur. Ik kies ervoor om de curb niet te pakken, dus ik rem aan net iets nadat de curb rechts is geëindigd. Probeer weer de hele baan te gebruiken, dus zo vlak mogelijk naast de vangrail te rijden om de bocht voor jezelf weer zo groot mogelijk te maken. Dan bij het insturen kies ik ervoor om niet over de curb te gaan. Raak deze dan ook vooral niet aan, want als je dit wel doet, dan wordt de auto erg instabiel en is de kans groot dat je gaat spinnen. Bij de exit probeer je weer met je rechterwielen aan de rechterkant van de curb te komen. Dus eigenlijk weer naast de baan op het asfalt. Zo heb je de meeste tractie en de bocht weer voor jezelf zo groot mogelijk gemaakt. Dan komen we aan bij bocht 16, wat eigenlijk de laatste bocht is van het circuit. We remmen weer rond de 75 meter en schakelen terug naar de derde versnelling. Ook hier is het belangrijk om niet de curb te raken, want dan raakt de auto weer uit balans en duurt het lang voordat je op je gas kan gaan. Dus belangrijk hier is om de apex te pakken, maar niet de curb te raken. Daarna zo vroeg mogelijk op je gas te gaan. Wij doen dat hier iets te voorzichtig, want we houden veel ruimte over aan de rechterkant van de baan. Je wil hier veel sneller al met je rechterwielen over de curb zitten aan de rechterkant, zodat je de baan weer zo groot mogelijk voor jezelf hebt gemaakt. En vanaf nu is het eigenlijk gewoon een race naar de finish. De bochten die nog komen kan je vol gas nemen en probeer zo min mogelijk in te sturen, want als je meer stuurt neem je minder snelheid mee door deze bochten. Wanneer de DRS aan kan, zet je deze natuurlijk weer zo snel mogelijk aan en dan heb je een ronde op Azerbeidzjan gehad. Links op je beeld komt nu een link naar mijn setup die je kan gebruiken voor Baku. En vind je dit soort track guides handig? Geef de video dan een duimpje omhoog, want dan ga ik de overige banen ook proberen uit te leggen hoe je sneller kan worden. Abonneer als je nieuw bent voor meer F1 2021 video's en dan zie ik je graag weer tijdens de volgende video. Bedankt voor het kijken.